Yes? Oké. Andries van Wieren van de Valloms die Orroene weekend met zijn band My Baby ook Pinkpop. Een van de grootste festivals van Nederland. Te jaren met zijn collega's van 3S Music Management wist er My Baby op het haatpodium te krijgen. We zijn een beetje in de stress. Is het zo? Oh ja. We moeten over 10 minuten Het 10 minuten voor het optreden. Hast dan ook nog zo'n spanning? Nou, het is altijd wel een beetje spannend natuurlijk, maar voor u is het vooral spannend om ze hier te krijgen. En nu leidt het dus aan de band, omdat hij het weer maakt en de band is goed genoeg. Dus daar zit ik net echt doorheen. We staan op het hoofdpodium van Pinkpop, dat is natuurlijk een hele grote eer. Dat gebeurt hier net zo heel vaak of eigenlijk nooit. Dus dat is een pareltje, zeker. Terug corona leidt zijn werk als bandmanager eens volslijn stil. Voor hem reden om in die periode ook docent te worden op Hegesqualle NAL standen in Jout. Maar zo'n de Skofke had Andries weer een heel soort werk als bandmanager. Doch jouwt er ook de hele tijd nog les. Ik vind het, mijn jeugd omgaan, dat is ook de reden waarom ik het nog steeds doe, vind ik wel nog steeds wat het mooist. Gewoon om mijn jeugd te praten over wat is er aan de hand, wat speelt er al, ja. En daar hen ik motiveren om dat voor elkaar te krijgen. Al, ja. Het takenpakket van een bandmanager is grut. Binnen het management is teamwork daarom heel belangrijk. En ook dat de ploeg goed met elkaar opzitten kan, vertelt collega Amy. Waar Andries stopt, begin ik en andersom. Dus we hebben op dagelijkse basis contact over lopende shows, beslissingen, planningen, etc. Als ik aan Andries denk, denk ik aan blokjes en planningen. Maar Andries is Andries heeft hart voor de zaak en hij werkt heel hard en dat is heel inspirerend. En als Andries je in zijn leven neemt, of dat nou is op werkvlak of waar dan ook, dan besluit hij dat je erin zit. En dan is het een hele vertrouwelijke en liefdevolle man. En dan is het tijd om naar het haatpodium te gaan. Maar nog 1 minuut voor het optreden neemt de spanning ta. Voor het hele team is het mooi om te zien van doe werkst er gewoon naar iets staan. Doe hoopt dat het gebeurt. Want ik bedoel, er ben maar een paar spots te krijgen op zo'n podium. En als het dan klaar krijgt, dan is het wel zo van wauw, we staan er, het plan is lukt, steeds maar. Dit is My Baby! Morgen bij RTV NOF meer over het optreden en de reacties erop.